Een dikke 100 mensen weer van de morgen naar Den Haag aanreizigen om een petitie te bieden voor het behoud van ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum. Dat was de Kamerpraat door de Lietse ziekenhuizen. De delegatie uit Noord-Eerst-Friesland bestaat uit bestuurders en rietsleden en ik squal ben van het Dockinga College. De zult tak om hier maart een nieuwe partij uitwandelen de wetenschapsverkiezings. Bedrijf, boer, burger. Ze presenteren haar van de morgen in het Wouda-gemaal op een Lemmer. De partij komt voort uit de werkjouwersorganisatie VNO-NCW, landbouworganisatie LTO en het MKB, het Midden- en Lietsbedrijf. Het plan voor een referendum over de locatie van Nije Wiemoen is van de morgen oorsketten door de steden. Alleen nog het CDA wie voor. Op 17 december nemen de steden een definitief besluit over wet de Wiemoen in Friesland komen matten. Van de morgen is in het WTC Expo de landbouwbeurs van start gaan. Zo'n 200 exposanten binder. En dat is volle meer dan op eerdere edities. Er is een soort omtinken voor nieuwe machines en dwarsemers. De wind neemt joen oor. De bloed komt op een bui en het wordt 4 graden. Morgen een soort buien, maar on zee een west-zuidwestelijke storm. Het wordt zo'n graden.